Oké, vertel maar eens. Wat ga je doen? Ik ga kijken hoe een solartest in zijn werk gaat. Aha. Kijken jullie mee? Spannend. Hoi, goedemiddag. Hoi, goedemiddag. Ik had een afspraak. Wat is je geboortedatum? 22 maart 2001. Quincy, kom verder. Dankjewel. Want ja, wat staat je nou eigenlijk te wachten, hè? Goed dat je er bent. Ja, welkom. Dankjewel. Is het de allereerste keer dat je hier bent? Ja, is de allereerste keer. Quincy heeft tijdens het maken van de afspraak al wat vragen ingevuld. En er volgen nog wat vragen. Puur om te kijken voor welke SOA's hij mogelijk risico heeft gelopen. Hoeveel contact heb je gehad in de afgelopen 6 maanden? Dan moet ik even denken. Nee, je hoeft je echt niet te schamen. Dat zijn er 3. Waren dat mannen, vrouwen? Nee, dat waren vrouwen. Oké. Hoe nu verder? Nou, op basis van je antwoorden lijkt het mij verstandig dat we gaan testen op chlamydia en gonorreu. Oké. Als je een penis hebt, gaat de test zo. Je gaat met een buisje naar het toilet. In het buisje mag je wat urine opvangen. Als je klaar bent, leef je het buisje in bij de doktersassistenten. Als je een vagina hebt, gaat de test zo. Je gaat met een buisje en een wattenstaafje naar het toilet. Dan breng je het wattenstaafje in de vagina. Je draait het wattenstaafje voor 10 seconden rond. Na 10 seconden doe je het wattenstaafje in het buisje en dan ben je klaar. Het beekje gaat naar het lab, je urine wordt getest en je krijgt het resultaat in een linkje in je e-mail. Mocht het nou zo zijn dat je inderdaad een SOA blijkt te hebben, dan kom je hier weer naar de GGD voor een gesprekje. Dan geef je jou medicatie en dan gaan we dan ook nog even kijken van welke contacten zouden we eventueel nog kunnen waarschuwen. Als je dat moeilijk vindt, dan kunnen we dat ook anoniem doen. Helder verhaal, dankjewel. Maar Quincy heeft nog een vraag. Kan ik bij de GGD voor nog meer dingen terecht dan alleen een SOA-test? Ja, dat kan ook bij ons. We hebben speciale sensconsulten waar je een afspraak voor kan maken. En dan kunnen we het over van allerlei onderwerpen hebben. Vragen over bijvoorbeeld pijn bij het vrije, anticonceptie of gendervragen. En nog veel meer. Geen vraag is te gek. En dit kan ook geheel anoniem via de Sens-website. En voor de volgende keer... een condoom. Veel plezier ermee. Dankjewel, die ga ik zeker gebruiken. Zeer verstandig, Quincy. En bedankt voor het meekijken. Voor een SOA-test kun je terecht bij de GGD in Lelystad en Almere. Testen bij de GGD kan altijd anoniem en is gratis. Wil je meer informatie over SOA's en heb je een andere vraag over seks? Neem dan een kijkje op csgflevoland.nl. Hier maak je ook een afspraak voor persoonlijk advies en vind je een link naar de Sens-chat.